allemaal, ik heb vandaag weer een video voor jullie en het is voor het eerst sinds ik terug ben naar... Ik ben iets enthousiast. Dit is voor het eerst sinds dat ik terug ben in Dus... Hey allemaal, ik heb vandaag weer een video voor jullie en het is de eerste keer sinds ik terug ben uit Australië dat ik weer in mijn kamer film. Ik ben al wel weer een maand thuis ondertussen, maar ik heb sindsdien nog niet in mijn kamer gefilmd op deze manier. Ik weet niet, vond ik gewoon even leuk. Oh, voordat ik het vergeet, ik krijg heel vaak de vraag met welke organisatie ik weg ben geweest. Ik heb daar al één video over gemaakt, maar misschien hebben bepaalde mensen die niet gezien, waardoor ik die vraag nog steeds krijg. Ik ben weg geweest met Activity International en ik vertel daar verschillende dingen over in al mijn video's. Wat heel erg fijn is misschien voor mensen om te horen. Maar als je het nou handig vindt om alles in één informatiepakketje te hebben, gewoon alles op een rij, dan kun je dat gratis aanvragen. En daarvan staat de link hieronder. En daarin staat ook een link naar de eerstvolgende informatiedag over onder andere au pairs zijn in Australië. En daar kun je daarvoor aanmelden. Dan krijg je veel meer informatie. Kan je face-to-face vragen stellen. Wat ook wel heel erg handig is en fijn. Dus mocht je daar interesse in hebben, kan je dat hieronder doen. Het is beide gratis. En je zit nergens aan vast als je het doet. Dus dat wou ik even tussendoor zeggen. En dan gaan we nu door met de video. Waar deze video over gaat is mijn ervaring als au pair. Ik heb heel vaak de vraag gekregen of ik wou vertellen hoe het voor mij is geweest om au pair te zijn. En eigenlijk leek mij dat ook wel een heel erg goed idee. Dus in deze video ga ik jullie vertellen hoe het was om au pair te zijn in Australië. En ik heb ook gevraagd of jullie nog specifieke dingen wouden weten. Dus die vragen ga ik ook beantwoorden. Maar als eerst leek het me leuk om gewoon mijn eigen ervaring te vertellen. Wat ik eigenlijk aan iedereen vertel als ze vragen hoe het is om au pair te zijn. En dat is als eerste in één woord echt geweldig. Nou zeg ik er ook meteen bij dat niet alles altijd heel erg leuk is. Maar over het algemeen, als je alles naast elkaar legt, is het echt gewoon super leuk. Ik zat dus in een gezin met een jongetje van 2 en een meisje van 5. En de ouders die bij de dokters waren. En ik heb gewoon echt heel erg geluk gehad met mijn gezin. De kinderen waren echt super lief. Als ik video's nu terugzie van ze, kan ik alleen maar wensen dat ik weer bij hun was. En even kon genieten van hoe erg ik om ze kon lachen. En gewoon hoe leuk en lief ze waren. Sowieso de kinderen op wie ik mocht passen. Daar had ik echt heel erg geluk mee. En daar ben ik nog steeds heel erg blij mee. Dat waren echt de liefste kindjes die ik kon wensen om op te mogen passen. En daarbij was het gezin verder ook gewoon heel erg leuk. Ze probeerden mij heel erg gewoon thuis te laten voelen. Ik ga wel eerlijk zijn, er waren wel momenten dat ik me er niet meer fijn bij voelde. En dat ik gewoon het liefst uit het gezin wou en er helemaal klaar mee was. Maar het is gewoon heel erg fijn dat je op dat moment andere au pairs in de buurt hebt. En dan merk je gewoon eigenlijk dat alle au pairs dat wel eens hebben. En ik denk dat het ook heel erg logisch is. Het kan niet alleen maar leuk zijn in een gezin waar je eigenlijk een vreemdeling bent. Want dat ben je letterlijk. Je kent die mensen niet tot het moment dat jij in dat gezin terechtkomt. En je elkaar echt moet leren kennen. Je hebt dan wel geskyped, je hebt gemaild vooraf. Maar het is toch een heel groot verschil als je echt opeens bij diegene in huis bent. En ja, dan zijn er wel eens tijden dat je er gewoon geen zin meer in hebt. Ik heb een moment gehad dat mijn hoogzomma mij vroeg van, is er iets? Want ik kan merken dat je geïrriteerd bent, een beetje pissig bent. En dat was inderdaad ook op een moment dat ik die dag daarvoor dat een paar dingen niet helemaal lekker liepen tussen ons, zeg maar. Maar ja, als je daar gewoon over praat, daarna eerlijk toegeeft en je hebt het daar even over, ja, dan kom je er ook gewoon beide heel snel achter wat er aan de hand is, wat er dan anders aan gedaan kan worden en dat soort dingen. En dan komt het eigenlijk ook echt zo weer goed. Dat is eigenlijk net zoals dat je thuis woont, daar gaat ook niet altijd alles helemaal goed. Heb je ook al eens een keer meningsverschil. Heb je ook al een keer dat je irriteert aan alles en iedereen. En zo kan dat ook zijn als je in een ander gezin zit. Het is niet alsof dat opeens helemaal weg is, dus dat moet je wel rekening mee houden. Maar dat is gewoon heel erg logisch. Over het algemeen was ik dus echt gewoon heel erg blij met mijn gezin. En had ik een heel erg leuk gezin. Kon ik er gewoon heel erg goed mee opschieten. En daarbij was het au pair zijn ook gewoon heel erg leuk. Omdat het een totaal andere ervaring is dan gewoon werken in Australië. Je kan natuurlijk ook gewoon, weet ik wel, in een bar gaan werken. Of ja, wat je maar kan bedenken. Dan krijg je veel minder mee hoe er in Australië wordt geleefd. En als je als au pair ergens naartoe gaat, dan krijg je gewoon heel erg mee hoe de cultuur daar is. Je gaat mee in een andere familie. En ze vragen je ook mee met familieuitjes, naar vrienden. En dan krijg je alles mee hoe dat daar gaat. En dat vond ik heel erg leuk. En gewoon het feit dat die kinderen jou als grote zus zien. Of als vriendin of als oppas. Alles bij elkaar. Want dat is het echt. Dat is gewoon super leuk. Hoe lief die kinderen voor je zijn als je lieve kinderen hebt. Maar ik denk dat de meeste kinderen, ook al zijn ze misschien een beetje vervelend, dat je dan alsnog gewoon een hele leuke band met ze krijgt. En dat is gewoon heel erg leuk en bijzonder. Hoe die kindjes gewoon zoveel voor jou gaan betekenen als je daar zit. En nu nog steeds. Ja, dat is gewoon heel erg leuk om mee te maken. En om allemaal te mogen zien en mogen doen. En
Ja, eigenlijk ben ik gewoon heel erg enthousiast nog steeds. En ik keek net een video terug toevallig. En toen ik dat zag, kon ik alleen maar denken, was ik maar weer daar. Kon ik maar het eerste vliegtuig terugpakken. Het is hier ook heel erg leuk. Maar ik denk dat dat wel heel kort omschrijft hoe fijn en leuk ik het daar heb gehad. En hoe erg ik het aanraad. Dan had ik nog een paar onderwerpen waar jullie graag dingen over wouden horen. Wat ik ook wel belangrijk vond om in deze video te vertellen. Want ik kan wel alleen mijn eigen ding vertellen. Maar misschien hebben jullie dan nog niks aan deze video. Iemand vroeg mij hoe het was, hoe mijn ervaring was met het inschrijven bij een organisatie. En dan ook echt vertrekken. En bij mij ging dat heel erg snel. In juni begon ik eigenlijk met alle papieren invullen. Je moet een heel dossier over jezelf maken. En in juli had ik eigenlijk dat opgestuurd. Alleen is er toen iets misgegaan en ik ben daar niet snel achteraan gegaan. Dus ik kwam daar pas achter toen ik terugkwam van vakantie. Dus eigenlijk, volgens mij kwam ik in augustus terug van vakantie. Kwam ik pas in augustus op de site. En in oktober ben ik weggegaan. Midden oktober. Dat is dus maar 2 maanden. En het gezin die ik gevonden heb ik een maand voordat ik wegging gevonden. Dus toen ging het opeens heel snel. Ik ging van niks naar een gezin. En binnen een maand was ik ook al weg. Dus ik ben na een maand vertrokken. Dus ik had mijn gezin gevonden. Toen zat er een maand tussen. En toen ben ik naar Australië gegaan. Wat best wel snel is. Volgens mij wordt er aangeraden om je 3 maanden van tevoren op die site te laten zetten. Ik stond er dus 2 maanden ongeveer van tevoren op. 1,5 maand. Zoiets. Wat wel kort is misschien. Maar het is gewoon goed gekomen. En ja. Daarbij werd me ook heel vaak gevraagd hoe mijn ervaring was met heimwee, met weggaan uit Nederland. Hoe het was om iedereen achter te laten in Nederland. En hoe ik het vond om leuke dingen te missen die hier dan gedaan werden. Eigenlijk heb ik nooit heimwee gehad. Dat zei ik in mijn vorige video ook al. Ik heb daar heel erg geluk mee gehad. Ik heb het echt eigenlijk altijd naar mijn zin gehad. Tot in de laatste weken dat ik aan het reizen was. Zat ik nog te twijfelen of ik wel naar huis moest gaan of niet gewoon daar moest blijven. Allemaal van dat soort dingen. Dus heimwee heb ik echt niet gehad. Natuurlijk waren er wel mensen die ik miste. Maar dan praatte je even met diegene. En dan vertelde je dat. En dan was het voor mij ook al wel weer goed. Leuke dingen missen was soms wel wat lastiger. Als je dan bijvoorbeeld zag dat je vriendinnen met z'n allen uitgingen. En jij zat daar alleen op je kamertje. Of je was aan het werk. Of weet ik veel wat. Dan was het wel even moeilijk. Maar daarentegen deed ik ook gewoon zelf hele leuke dingen daar. Ik ging daar ook gewoon uit met mijn vriendinnen die ik daar gemaakt had. Ik deed leuke dingen met het gezin. Ik deed leuke dingen met de kinderen. Ik zag mooie dingen. Dus als je dat dan naast elkaar legde, viel het eigenlijk ook allemaal wel heel erg mee. Dan was het op dat moment wel even kut om te zien. Maar ja, als je dan besefte waar je op dat moment zat, ging dat eigenlijk ook wel weer goed. Dat neemt dus niet weg dat het wel gewoon kut was dat je dan niet bij die leuke momenten was thuis. Maar dat is het wel gewoon heel erg goed vol te houden. Ook veel mensen vroegen gewoon hoe het was om in een ander gezin te leven. Hoe de omgang met de ouders was. De omgang met de kids. De band met de kids. Allemaal van dat soort dingen. Ik denk dat ik daar zo net al heel veel over verteld heb. Maar dat gaat eigenlijk dus allemaal gewoon vanzelf. De band met de kids, dat wordt echt in een hele korte tijd heel sterk. En dat gaat eigenlijk heel erg snel. Zolang jij maar gewoon een beetje doet wat zij leuk vinden. Maar je ook laat merken dat ze wel naar jou moeten luisteren. Maar dan krijg je echt heel snel gewoon een hele goede band. En dat is heel erg leuk. Want met de ouders duurde bij mij wel wat langer. Omdat ik dat gewoon zelf heel erg lastig vond. Omdat ik niet goed wist wat hun van mij verwachten. En ik wist niet goed wat ik moest doen als hun bijvoorbeeld thuis waren. Terwijl ik aan het werk was. Of ze dan van mij verwachten dat ik alles alsnog met de kinderen deed. Of dat ze het ook oké vonden. Dat ik bijvoorbeeld even naar mijn kamer ging. Daardoor vond ik dat heel lastig om op het begin met die ouders om te gaan. Maar na een tijdje heb ik dat aangegeven. Dan gaat dat ook alweer beter. Op een gegeven moment leer je elkaar gewoon ook beter kennen. En dan heb je het over meer dingen. En ja, eigenlijk gaat het allemaal heel erg vanzelf. En dan moet je je echt niet te veel zorgen over maken. Dat deed ik ook wel op het begin. Maar ja, dat moet je eigenlijk gewoon echt niet doen. Je moet het gewoon op jezelf af laten komen. Komt het gewoon goed. En dan een vraag die heel vaak gesteld werd. Zowel toen ik daar zat als nu ik terug ben. En nu ook toen ik naar vragen vroeg voor deze video. En dat is hoe mijn ervaring was met een lange afstandsrelatie. Om een relatie te hebben terwijl jij in Australië zit. Ver weg. Dat is wat mensen heel graag willen weten. En dat snap ik aan de ene kant wel. Voor mij persoonlijk was het eigenlijk net een beetje als bij mijn heimwee. Het was gewoon goed te doen wel. Omdat ik het daar gewoon heel erg leuk had. En de tijd van mijn leven had. En dingen deed die ik leuk vond. En dingen zag die ik mooi vond. Het was gewoon mijn droom om daarheen te gaan. Dus natuurlijk mis je dan mensen. Maar omdat het echt iets is wat jij wil, is dat minder lastig. Zo ook met mijn vriend dan. En we appten elke dag. We skypten ongeveer 1 keer per week. Natuurlijk het bij elkaar zijn mis je wel. En dat was soms wel lastig, maar omdat we gewoon wel iedere dag praten en skypten en deelden als ons iets dwars zat en zo, was het wel gewoon goed te doen. Natuurlijk is het heel fijn dat ik nou weer terug ben en dat je dan gewoon al die dingen in het echt weer kan zeggen en je elkaar ook echt weer kan zien. Ik denk dat dat wel een verschil is met als je daar zit, dan is natuurlijk alles gewoon leuk, want je doet wat je wil. Dus daarom heb ik ook even gevraagd hoe het voor hem was en dat heeft hij gestuurd en daar kan ik wel een paar dingen van vertellen. Maar over het algemeen hebben we het eigenlijk heel erg hetzelfde ervaren. Wat hij nog
wel zei is dat toen ik vertelde dat ik wegging, dat hij toen wel vooral heel erg lastig vond. Maar dat hij wel vanaf het begin al zei dat ik het gewoon moest doen. Omdat hij wist dat ik het heel graag wou. Wat wel grappig is om erbij te vertellen is dat het moment dat ik mijn vriend voor het eerst zag, was ook de dag dat ik besloten had om echt naar Australië te gaan. Dus vanaf het moment dat ik hem heb gezien, weet hij ook dat ik wegging. Dus toen had ik nog niks met hem. Als hij er toen al niet mee eens was geweest, hadden we ook gewoon elkaar nooit meer kunnen zien daarna. Dus hij vond het gewoon wel goed vanaf het begin. En ja, daar ben ik heel erg blij mee. Nou ja, hij vond het dus eerst wel gewoon lastig. En ook toen het dichterbij kwam, werd het eigenlijk steeds lastiger. Maar hij was er wel gewoon van overtuigd dat het goed kwam. En ik zelf eigenlijk ook. Toen ik wegging, drong het voor hem totaal niet door eerst. En dat was voor mij dus ook zo. Want vooral op het begin zit je alleen maar in dat vliegtuig van... Ik zit echt alleen in het vliegtuig, ik ga echt weg. Dan denk je niet van shit. Ik zie iedereen die ik achterlaat, dus ook mijn vriend, 7 maanden niet. De eerste paar weken, dagen is het echt alleen maar één groot avontuur. En eigenlijk blijft het dat de hele tijd. Maar vooral in het begin zit je echt alleen maar van... Ja, dan is het alleen maar leuk. Dus dan sta je er helemaal niet bij stil dat je mensen heel lang niet gaat zien. Dus bij hem drong het eerst ook totaal niet door. Maar hij merkte wel dat het anders was. Maar hij had wel dat het de eerste week echt heel erg zwaar was. En dat was dan ook zo met feestdagen. Dat hij dan wel merkte dat het moeilijker was. Omdat je gewoon niet bij elkaar bent. Je praat wel met elkaar. Ik heb gewoon met hem geskyped met oud en nieuw en zo. Maar het is toch anders dan echt bij elkaar zijn. Dat zegt hij ook. Hij zit op school. Hij sprak af met de vrienden. Hij had werk. Dat gaf hem ook gewoon allemaal afleiding. Wat natuurlijk ook weer makkelijker maakt voor hem. Zodra hij stil zat, dan miste hij het ook gewoon meer dat bij elkaar zijn. Maar zolang je afleiding had, dan was het voor hem ook wel gewoon oké. En nu is hij blij dat ik er weer ben. Dat is ook wel fijn. Eigenlijk zijn we het er beide over eens dat het lastig is. Het is echt niet zo dat je denkt, oh, doe ik nog een keer. Alhoewel, het blijft iets wat ik gewoon leuk vind en wel nog eens zou willen doen. Dus ik zeg niet dat ik het nooit meer zou doen. Maar je weet nu wel dat het soms heel kut kan zijn. Dus in dat opzicht ga je er misschien meer over nadenken. Maar tegelijkertijd weten gewoon beide dat het kan. En dat het goed ging. En dat je nu achteraf juist gewoon zoveel meer waardeert om wel samen te zijn. En dat het daardoor alleen maar leuker is om nu wel samen te zijn. Ik hoop dat dat de vraag een beetje beantwoordt. En dan de laatste vraag. Mijn ervaring met nu weer thuis zijn. Of ik de kinderen mis. Of ik heimwee heb. Weer naar Australië toe. En daarop is het antwoord ook gewoon ja. Zoals ik net al zei, het liefst zou ik echt gewoon het eerste vliegtuig terugpakken. Om daar te gaan wonen. Of weer te gaan leven. Of weer even op te passen. Mijn ding te doen. Dingen te zien. Als dat kon had ik dat gedaan. Misschien dat ik dan wel een paar mensen mee zou nemen van hier. Zodat ik die dan bij me heb. Maar ja, als het kon was ik echt gewoon teruggegaan. Ik mis het heel erg. Ik mis gewoon de manier van leven daar. De vrienden die ik daar had. En de omgang met hen. Dan zeg ik niet dat mijn vrienden hier niet leuk zijn en dat het hier minder is. Maar gewoon hoe het daar was heel erg fijn en heel erg leuk. En dan zou ik wel weer naar terug gaan. Het is niet, je kunt niet omschrijven hoe het voelt, zeg maar. Want tegelijkertijd is het fijn om terug te zijn. Maar tegelijkertijd was ik het liefst gewoon daar geweest. Dan moet ik zeggen dat ik daarom ook heel erg blij ben dat ik daar vriendinnen heb gemaakt waar ik nu nog steeds mee praat. En die nu ook weer terug zijn in Nederland. Omdat je met hun dus wel kan delen hoe het is om weer in Nederland te zijn. En hoe dat voelt en al dat soort dingen. En nou zeg ik niet dat je dat met anderen niet kan bespreken. Maar voor hun kunnen wel zeggen van, oh ja, dat snap ik wel. Maar eigenlijk snappen ze het niet helemaal, want hun zijn niet daar geweest. Dus hun weten niet wat je bedoelt als je zegt van ik mis dit en dit. En mensen die je daar hebt ontmoet snappen dat dus wel. En dat is wel fijn. Maar ja, ik mis het dus wel heel erg. En ooit hoop ik dan ook terug te gaan. Maar voor nu ben ik hier en dat is ook gewoon wel fijn. Ja, dat was dus mijn ervaring als au pair. Ik hoop dat deze video niet ontiegelijk lang is. En dat jullie er wel wat aan hebben. Dat jullie er iets mee kunnen. En dat ik je misschien geholpen heb om de beslissing te maken om wel als au pair of als iets anders naar Australië te gaan. Dan ben ik daar heel erg blij mee. Want het is heel erg gaaf en ik raad het iedereen aan. Mochten jullie nog vragen hebben, laat ze dan vooral hieronder achter. Dan kan ik ze eventueel daar nog beantwoorden of in een volgende video. Ja, laat vooral achter als je nog vragen hebt. En ik wil jullie allemaal bedanken voor het kijken. En tot de volgende video. Doei!